De kap is eraf en het is nu tijd om steigers te bouwen en voegen uit te bekken. Mijn naam is Floris Pijpen, hier uit Zuidzande en ik ben de penningmeester van de molen. Waarom is eigenlijk de stichting opgericht? Wij hebben op advies van de molenaar, Jan Leen van Immerzeel, een stichting opgericht omdat je op die manier beter aanspraak kan maken op subsidies en schenkingen. En op die manier wordt het grote bedrag wat nodig is om de molen te restaureren gedeeld. En we hebben subsidies ontvangen van de provincie Zeeland, het Bernhard Cultuurfonds, de Molenstichting en ook de eigenaresse van het terrein waar de molen op staat, mevrouw Koch. En Leenhouts, de aannemer die bezig is. En op die manier wordt alles mooi verdeeld. Ze zijn er nog wel even bezig om de voegen uit te bekken. Later zien jullie hier nog wel mee van. Tot ziens!